Welkom bij een nieuwe F1 2021 setup video. Vandaag gaan we naar Singapore, een van mijn favoriete banen op de kalender, om een goede race setup met jullie te delen. Deze setup is mega snel in de race en in time trial. De perfecte setup om te gebruiken op F1 2021 in Singapore. Helpt deze setup jou? Geef de video dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal als je nieuw bent voor meer F1 2021 setups. Laten we beginnen. Zoals ik al zei is Singapore een van mijn favoriete banen op de kalender om te racen en dat is lang niet altijd zo geweest. Op F1 2020 is mijn liefde voor deze baan gekomen, net als met Hongarije. Ik had eerst echt een hekel aan beide banen en kon nooit wachten om ze gehad te hebben. Maar toen vorig jaar tijdens de League Races op Singapore had ik het zo naar mijn zin. Als ik het goed kan herinneren ben ik vorig jaar 2 keer tweede geworden en 1 keer eerste op Singapore. Met een paar spannende gevechten en 2 races die pas werden beslist in de laatste 5 rondes. 1 keer in mijn voordeel, maar helaas ook 1 keer in mijn nadeel. Dan de setup op Singapore. Het is een vrij bijzondere setup, vooral dan bij camber en tow. Net als bij Monaco staat de ophang hier in het midden. En dit geeft mij enorm veel balans in de auto. Hierdoor ben ik snel over 1 ronde, wat in deze video ook niet onaardig gaat. Maar vooral in de race is het een heel erg fijne setup. De banden blijven lang goed en de setup rijdt op verschillende niveaus van benzine erg lekker. Vanaf de eerste ronde kun je een goede pace rijden door de straten van Singapore. En naast een goede pace is ook jouw concentratie erg belangrijk op Singapore. Met een 50% race maak je veel rondes en elke ronde heeft mega veel bochten. Dus je moet je continu goed geconcentreerd blijven om geen fout te maken. Want als je een fout maakt is het kans groot dat het meteen einde oefening is. Maar ondanks dat het zo krap is hier op Singapore heb je wel mogelijkheden om in te halen. En dat maakt Singapore naar mijn mening ook veel leuker dan bijvoorbeeld Monaco. Dan gaan we nu door de laatste bochten op Singapore. Ook de laatste bocht vind ik enorm vet. Je moet echt precies op het juiste moment insturen. En als je hem dan goed pakt, dan kan je perfect over de curb heen vliegen. We komen nu af op de streep en hebben een tijd geklokt van 1:34.3. Geef een keer de tijd met een setup wat is gefocust voor een race. De setup op Singapore heeft 10-11 vleugel. Ik heb gekozen voor iets minder voorvleugel omdat de setup al voldoende rotatie heeft. 90 en 56% op het differentieel. Camber en tow zoals aangegeven in de video allemaal in het midden voor de meeste balans. De ophanging op 1.7, 3.9 en 3.7. De remmen zoals op de meeste banen 100 en 56%. Dan de banden op 22,2 en 23,1. Vooral de achterbanden kan je nog een beetje mee spelen en iets lager zetten voor in de race. En vind je deze video leuk? Hit dan de like button en abonneer op mijn kanaal als je dat nog niet hebt gedaan voor meer F1 2021 setup video's. Succes op Singapore!